Nauwé heeft zaterdag de liedjesfinale van de vastelovensvereniging De Pielaars gewonnen. Tijdens een spannend liedjesfestival wisten zij met het liedje Van jongs af gedaan de meeste punten binnen te halen. In totaal deden 11 liedjes mee aan de finale dit jaar. Zij gingen de strijd aan met elkaar in een uitverkochte foyer van de Schouwburg. De 500 bezoekers konden genieten van veelzijdige nummers van oude bekenden, nieuwe artiesten en nieuwe samenstellingen van artiesten. Veel mensen uit het publiek waren het erover eens. De kwaliteit van de liedjes was erg hoog dit jaar. Ja, dat was erg leuk. Ik vond het niveau erg hoog ligt. Dus ik ben benieuwd wat de uitslag gaat geven dadelijk. Heb jij een voorkeur voor iemand? Een kleine voorkeur wel, maar dat houden we nog even voor me. We zijn benieuwd. En hoe vind jij de sfeer, Heidi? Top. Ja, volop aan het genieten van het Van Rijsse carnaval? Ja, zeker. Nou, het niveau is echt hartstikke goed. Wat ik merk is dat het bijvoorbeeld het tweestemmig zingen, wat je hoort, soms driestemming, hartstikke goed. Wat me wel opvalt is dat er in de liedjes heel veel tekst gebruikt wordt. En ik als trompetist, ik let meer op akkoordwerk. Dus de teksten, het is veel tekst wat er gebruikt wordt in heel veel liedjes. Dat valt me wel op, ja. Er gaat veel werk aan het liedjesfestival vooraf. De commissie was dan ook erg blij met de positieve reacties die vanuit het publiek kwamen. Ik kan me daar eigenlijk alleen maar bij aansluiten dat het niveau inderdaad dit jaar heel erg hoog is. En dat iedereen daar, dat het allemaal gewoon goed is en dat iedereen er steeds meer moeite en energie in steekt om op deze avond goed voor de dag te komen. En het is een goed teken dat het uitverkocht is natuurlijk. Ja, dat betekent dat het leeft. Hè. Daar zijn wij als commissie natuurlijk, zoals we in het Venraad zeggen, gruwelijk trots op. Dus ja, dat is fantastisch. 11 zeer gevarieerde juryleden moesten de liedjes beoordelen. En voor de jury was de keuze erg moeilijk, vooral omdat de lat zo hoog lag. Iedereen had zich flink uitgedost. De performance was geweldig, de zangkwaliteiten waren heel goed, moet ik zeggen. We hebben echt wel goede discussies gehad met de jury. Er waren ook van heel gemêleerd gezelschap in de jury, dus we hadden van alle kanten eigenlijk hele goede inbreng en pittige discussies. Maar een hoog niveau, echt super. Na het juryberaad werden alle punten bij elkaar opgeteld. Van het publiek, de jury en normaal ook van de internetstemmen. Helaas konden deze laatste stemmen vanwege een overbelaste server dit jaar niet worden meegenomen. Volgens de organisatie werden in korte tijd 2800 pogingen gedaan om de website te bezoeken. En daar was de server niet op berekend. Daarom werd de keuze zaterdag gemaakt door de 11 juryleden en het publiek in de zaal. Die bepaalden dat de winnaar de groep No Way werd. De mannen waren blij verrast met de uitslag. De winnaars van het liedjesfestival van 2015. Op nummer 4, Oh Mooie Lach van Ralf en Wim. Op nummer 3, Den Hoven van... Mannen, hoe is het? Heel erg genieten ervan. Op leeftijd en dan nog. Nooit verwacht. Niet verwacht, bijna 60 allemaal, dus dat is wel leuk om dat mee te maken weer. Dus genieten, dat is echt genieten. Dat is heerlijk. En natuurlijk een reactie van jou. De babel eraf. Ik weet het. Maar het komt heel goed uit, want we beginnen gewoon aan de tweede jeugd. Hè. Dus die baard past daar helemaal niet bij. Wat een verrassende wending van deze avond. Wat zeg je? Wat een verrassende wending van deze avond. Nou, het werd de eerste punten die al gegeven worden. Denk ik, hey, wat gebeurt er nou toch? En toen bleef het hoog. Ik denk, dan gaat daar de goede kant op. En prima toch? Hoe is het met de bloeddruk? Wat zei je? Hoe is het met de bloeddruk? Verder helemaal prima. Dat is altijd doen, bij mij is het altijd doen. Dus wat dat betreft, gewoon lekker druk doen, lekker genieten. Heerlijk man. Ja, we gaan er even tegenaan. Zingen
Afgelopen zaterdag vond de Venrayse Bridge Kroegentocht plaats. De 3 Venrayse bridgeclubs organiseerden dit evenement dit jaar voor de 20ste keer. Met ieder jaar 400 deelnemers is de Venrayse Bridge Kroegentocht een begrip bij de bridgeliefhebbers. Een beproefd concept met een mooie prijzenpot en gezellig bridgen in een unieke ambiance deed dit evenement uitgroeien tot een van de best bezochte bridgetoernooien in de regio Noord-Limburg. Op zaterdag 20 september staat het toernooi voor de 20ste keer op het programma. Bridge is populair, met name bij de ouderen, bij de 50-plus. Is het dus heel aantrekkelijk om dat een sport te hebben die je heel lang kunt doen. Waarom zijn jullie in de tijd 20 jaar geleden met dit toernooi begonnen? Dit toernooi zijn we begonnen omdat Venray eigenlijk een beetje een blinde vlek was in de bridgewereld. En een aantal mensen hebben zich toen samengepakt en die zijn begonnen met een kroegentocht. Ook om Venray op de kaart te zetten qua bridge, maar ook qua entourage en qua plaats Venray. Waar komen de deelnemers allemaal vandaan? Van heinde en ver. De hele regio, tot een straal van 100 kilometer, hebben we dus de bridgers. En het is nog steeds populair dat de mensen dus van zover komen om hier een kaartje te leggen. 3 bridgeclubs zijn nu verantwoordelijk voor een gedegen verloop van het evenement. BC Venray, BC Rooi en NRBC, de niet-rokers bridgeclub Venray. Naast de organisatie van 5 personen zijn er vooral tijdens de dag zelf vele vrijwilligers die een handje helpen om het toernooi te doen slagen. Die komen vervelend uit de Venrayse bridgeclubs. Mensen die de bridge een warm hart toedragen, die komen dus op vrijwillige basis meewerken. Gaan de middenstanders af om prijzen in te winnen. En gaan dus ook mee met het hele gebeuren. Zijn jullie tevreden zoals het nu gaat? Of zijn er veranderingen op komst in de bridgewereld? Nou, zo op het moment zijn we zeer tevreden met hoe het gaat. En of er iets nieuws gaat gebeuren, dat kunnen we op het moment niet zeggen. Maar dit willen we voorlopig zo aanhouden zoals het gaat. Het is toch helemaal niet meer van deze tijd om gewoon een kaartje te leggen? Je doet dat toch gewoon digitaal? Nou, nee, niet van deze tijd. We zitten toch al genoeg achter de computer. En het is prachtig en fijn dat je met 4 mensen aan tafel zit om een kaartje te leggen. Maar ook even sociaal contact. Je kunt ook wat gegevens uitwisselen over het wel en wee in je buurt. Dus, en dat heb je dus niet bij internet. Want bij internet zit je met wildvreemde mensen te kaarten. En kaart kun je overal. Maar dit is het aantrekkelijke dat je met mensen bridgt die je dus kent en waar je nog een woordje tegen kunt zeggen. Hoewel de prijzen niet het belangrijkste zijn, mag de hoofdprijs er wezen. Een bridge weekendarrangement bij hoofdsponsor Asteria Venray. Maar het zijn vooral ook de kleine dingen die je doen. Een goede ontvangst met een kopje koffie en stukje vlaai worden erg gewaardeerd. Maar het draait natuurlijk allemaal om het gezellige karakter van dit jubilerende bridge-toernooi. Nou, dat is gebleken. We hebben dit jaar voor het eerst een nieuwe kroeg moeten inzetten. Omdat het aantal deelnemers de verwachtingen verre overtroffen heeft. En wat het populair maakt, dat heeft Wim juist gezegd, Venray is aantrekkelijk. Venray is een aantrekkelijke gemeente. We hebben mooie kroegen die leuke lunches bieden. En de prijzen zijn goed, dus mensen komen er elk jaar weer op af. We hoeven nauwelijks te adverteren of te promoten. Het is echt een gewilde drive. Mooi publiek, mooi weer. Dat zijn allemaal pluspunten die we hier in Venray hebben. Misschien ook wel in andere dorpen, maar Venray heeft dat. Min 4, 6, min 2. De Schouwburg stond afgelopen dinsdag voor de 3e keer op het programma van de gemeenteraad. En na een lange vergadering, die zich kenmerkte door veel schorsingen, liep de affaire met een sisser af. In juli van dit jaar kreeg wethouder Lucien Peters een duidelijke opdracht mee naar huis. Draai de leningen die de Schouwburg aan de artiest heeft verstrekt terug. En daarmee het oneigenlijk gebruik van subsidiegeld. Na de zomer bleek echter dat het verhaal heel anders in elkaar zat. Er was namelijk helemaal geen sprake van oneigenlijk gebruik. De Schouwburg had geen gemeenschapsgeld gebruikt voor de overname en de leningen aan de artiest. En dus ging de vergadering dinsdag voornamelijk over het handelen van de wethouder en de rest van het college. Want waar was het nu helemaal fout gegaan? Diverse oppositiepartijen stelden vragen aan de wethouder. Vraag 3. Heeft het college op het moment dat zij afweek van de verordening de raad geïnformeerd waarom zij afweek van de vastgestelde verordening? Zo nee, waarom niet? Na een schorsing nam Lucien Peters het woord. Hij trok openlijk het boetekleed aan en bood zijn oprechte excuses aan. Het is een ontzettend vervelend dossier geworden. Ontzettend vervelend dossier.
tot mijn grote spijt, wat voor een enorme beroering heeft gezorgd aan deze raadstafel bij de Schouwburg, maar ook in de Venraadse gemeenschap. Er kwam echter geen antwoord op de vragen van de fracties. Daarbij kreeg hij de volle steun van de burgemeester. Hij voorkwam dat de vragen door de wethouder werden beantwoord en benadrukte dat er naar de toekomst moest worden gekeken. Rond middernacht was de maat vol voor VVD en SP. En zij grepen naar het zwaarste middel, een motie van wantrouwen. Dat had voornamelijk te maken met de beantwoording van de wethouder. Waarbij hij eigenlijk geen antwoorden gaf. Hij had een stuk voorbereid waarin hij duidelijk aangaf waar bij hem ook de fout was geweest. Ook bij het college. Maar er lagen nog een aantal vragen open. Daar is ook nadrukkelijk naar gevraagd van, goh, wilt u die vragen nog beantwoorden? En dat werd niet gedaan. Nou, als raad heb je recht om vragen te stellen en je hebt ook recht op die antwoorden. En op het moment dat een wethouder, om welke reden dan ook, die vragen niet beantwoordt, ja, dan kan ik een wethouder niet meer vertrouwen. Dan weet ik niet of ik goed geïnformeerd ben of volledig geïnformeerd ben. En dan houdt het op. En dan kan ik niet anders dan een motie van wantrouwen indienen. Niet leuk, maar de enige optie die er dan moreel nog ligt. Wethouder Peters overleefde de motie met 7 stemmen voor en 18 tegen. Hierna werd echter nog een motie ingediend door PP2, Inventief en PvdA. Een motie van overdracht van de portefeuille, dus een heroverweging van de portefeuille van wethouder Lucien Peters. In de portefeuille van wethouder Peters zitten een heleboel onderdelen, hele zware onderdelen. De 3 decentralisaties, dat is een hele zware portefeuille, maar dus ook die schouwburg, cultuur en ook de subsidiebeleid. En eigenlijk vinden wij dat dat niet verenigbaar is in één portefeuille. Dus het voorstel was heel simpel, haal deze wethouder weg bij het cultuurhuis en de schouwburg. Ook deze motie kwam er niet door, maar met 12 stemmen voor en 13 stemmen tegen was het kantje boord. Alle oppositiepartijen waren het eens. De Schouwburg moet uit de portefeuille van wethouder Peters. Ik denk dat het heel verstandig is dat dit dossier, gewoon omdat het niet lekker gelopen is, ook de verhoudingen tussen de gemeente, het college en de Schouwburg zijn wat verstoord geraakt. En dat nu iemand anders dat overneemt, waarbij wethouder Peters in ieder geval zich kan concentreren op zijn portefeuille. En een andere wethouder, en de heer Teunissen lijkt mij dan een hele geschikte kandidaat, omdat hij ook al in de gesprekken aanwezig is geweest, om die dan over te nemen. En mij lijkt dat een hele verstandige keus. De burgemeester leek er ook wel oren naar te hebben. Hij meldde dat het voorstel in beraad wordt genomen. En ook Toon Lonen van het CDA snapt het duidelijke signaal vanuit de oppositie. Ja, goed, de portefeuille is natuurlijk een zaak van het college, dat is ook ons standpunt erin. Het is niet uniek dat de portefeuille aangepast wordt. Ik begrijp hem overigens wel van de indieners, dat zij denken dat het beter is de ambtpersoon dit dossier gaan behandelen. Maar wij wachten gewoon af wat het college daarmee gaat doen. Ik denk dat zij er heel verstandig mee omgaan. De vraag is nu of dit niet al had kunnen worden voorspeld, bijvoorbeeld tijdens de coalitieonderhandelingen. Was toen niet al duidelijk dat de grote portefeuille van Lucien Peters te zwaar is voor 1 persoon? Ja, dat was ook al ons gevoel toen bij de coalitieonderhandelingen. Maar goed, op een gegeven moment komt er iets uit en daar gaat iedereen mee akkoord. Ik moet u zeggen, ik zit voor de 4e periode in de raad. Ik heb nog nooit meegemaakt dat er geen herschikking geplaatst wordt. Dus altijd zie je wel dat er een herschikking plaatst omdat dingen beter bij elkaar passen. Of wegen zwaarte van portefeuille. Dus ik sluit helemaal niet uit dat het nu weer gaat gebeuren. En sterker zelfs, ik verwacht dat ook wegen de uitspraak van de voorzitter van het college, de burgemeester. Of de portefeuilles dan anders gaan worden verdeeld, dat is nu aan het college. De oppositie hoopt dat het gaat gebeuren. Het betekent echter niet dat het vertrouwen in de wethouder dan voor 100% terug is. Nou, in ieder geval in dit dossier hebben we dan weer vertrouwen teruggekregen. En dan is het maar afwachten hoe het gaat straks in het grote dossier van die 3 decentralisaties. Jeugdzorg komt eraan. Nou, we weten allemaal dat de gemeentes daar hele zware opgaven hebben. Dus dit is voor deze wethouder, dat hebben we vanaf het begin af aan gezegd, eigenlijk een te zware portefeuille. Dus we blijven kritisch volgen wat er gaat gebeuren. Want ik weet niet of het allemaal goed gaat komen. Dus het volledig wegnemen van het wantrouwen is nog niet gelukt. Wethouder Lucien Peters wilde zelf na afloop van de vergadering niet voor de camera reageren. Pille en Maas TV ging langs bij burgemeester Hans Gillissen om hem te vragen over onder andere 70 jaar bevrijding, de portefeuilleverdeling en zijn rol als burgemeester. Het is een tijd geleden volgens mij dat ik hier heb gezeten met u. Ja.
Maar, enkele maanden geleden, denk ik. Zoiets zal het wel zijn geweest. En ditmaal een beetje in een andere opzet. Eerst hadden we vragen van de mensen uit Venray. Maar dit keer heb ik wat vragen bedacht voor u. En ik wil het allereerst met u hebben over de bevrijding. 70 jaar bevrijding wordt dit jaar hier gevierd in Venray. 18 oktober, allerlei dingen die dan op het programma staat. Hoe belangrijk is het dat wij daar 70 jaar later nog zoveel aandacht aan besteden? Nou, dat is net zo belangrijk als het 65 jaar geleden was, denk ik. En misschien nog wel veel belangrijker, want kijk om je heen en je ziet hoe waardevol toch het fenomeen van vrijheid en het niet aanwezig zijn van oorlog, hoe belangrijk dat is. Dus ik vind het juist heel erg goed om dit soort momenten van bezinning in te lassen. Dus ik sta er helemaal achter. Denkt u dat het een beetje leeft in Venray? Ja, dat denk ik wel. Als ik bijvoorbeeld zie hoeveel mensen er bijvoorbeeld aanwezig waren afgelopen zondag op het Britse Oorlogskerkhof, ja, dan zie ik toch dat het wel een levend onderwerp is. En dat ook jeugdige mensen die de oorlog niet hebben meegemaakt, daar ben ik er zelf ook eentje van, dat die het thema wel heel erg belangrijk vinden. En vindt u het niet wellicht wat dubbel, nu we eigenlijk bijvoorbeeld net in oorlog zijn, nu tegen ISIS, hè? Op meerdere plekken in de wereld op dit moment behoorlijke oorlogen, dat wij hier dan een bevrijding aan het vieren zijn? Ja, nou ja, wij vieren niet alleen bevrijding. Ik zou het iets anders willen formuleren. Wij vieren dat wij hier al 70 jaar vrij zijn. Dat is toch even iets ruimer geformuleerd. En we vieren dus dat we ons bevoorrecht voelen. En dat we ons bewust moeten zijn, dat hoort er dan ook bij, dat lang niet overal dat zo is. Dus het draagt juist bij aan het besef waar u ook toe uitdaagt, van het voelt wel dubbel. Nou, als we dat allemaal zo voelen, dan is dat ook al winst. Dus laat het maar dubbel voelen, dat is heel waardevol. Ja. Een tweede onderwerp waar ik het vandaag met u over wil hebben is over uw rol in de raadsvergadering. Nou, dinsdag was een lange raadsvergadering en u bent daar dan als voorzitter van de vergadering. Afgelopen dinsdag was u behoorlijk dominant aanwezig. Waarom was dat? Nou, dominant aanwezig, laat ik zeggen streng. Ja, streng. Dus in de tijd gezien heb ik niet zoveel gezegd. Ik was wel streng. Als voorzitter heb je een aantal dingen in de gaten te houden. En als een discussie zich erg lang aanhoudt, en dat was ook al de 3e keer dat we erover spraken, en toen ik die hele strenge opmerking, althans in de ogen van een groot aantal mensen, maakte, toen was het ook al, ik heb toen niet de horloge erbij gehad, maar was het ook al erg laat. En je moet ook op enig moment onder ogen zien dat alles wat er dan nog wordt uitgewisseld, dan moet je de vraag stellen, voegt dat nog iets toe aan alles wat er al is gezegd? En dan maak je als voorzitter een afweging. Zo is het gegaan. In zijn algemeenheid zijn er natuurlijk wel dingen waar je heel alert op moet zijn. Ik ben daar doorgaans ook wat ruimhartiger in. Dus naar eer en geweten heb ik toen daar toch in geprobeerd om de afloop dichterbij te brengen. Maar daarna werd een motie van wantrouwen dan ingediend vanuit de VVD en SP. Ja. Eigenlijk ook mede omdat dan geen vragen werden beantwoord. En dat hield u eigenlijk tegen. Heeft u dan niet eigenlijk daarmee die motie in de hand gewerkt? Ja, dat is altijd speculeren. Misschien is dat zo. Misschien ook niet. Dat weet je nooit met volle zekerheid te zeggen. Dus ik vind het wat moeilijk om daarover te speculeren. Maar als dat zo is, dan kunnen we dat niet meer anders doen. Dan is dat een ingecalculeerde effect dat je zou hebben kunnen genereren. Maar dat blijft natuurlijk heel moeilijk om daar precies van te weten hoe het zou zijn gelopen als. Er zijn verschillende scenario's dan denkbaar. En ook nog even over de vergadering. Nou, er waren behoorlijk wat schorsingen, dat is wel vaker. Want het was nu bijna 1,5 uur in totaal, een behoorlijk lange tijd. Je hebt dat opgemeten. Ja, 85 minuten om precies te zijn. En dan vraag ik me af, er is ook behoorlijk wat publiek aanwezig tijdens zo'n vergadering. Wat best wel misschien fijn is, lijkt mij, dicht bij de burger. Ja. Kan dat dan niet anders? Want zo'n publiek zit dan ook 85 minuten lang te wachten. En de vergadering gaat dan blijkbaar vooral achter de coulissen verder. Is dat geen mogelijkheid dat dat anders kan? Nou, in dit geval, want zo erg als we het dinsdag zagen, hebben we het natuurlijk nog niet zo vaak gezien. Hè? In dit geval denk ik niet dat het anders had gekund. Je moet ook politici de mogelijkheid geven om buiten de orde van de vergadering met elkaar overleg te voeren over hoe
de rest van de vergadering zij zich naar elkaar toe willen opstellen. Die ruimte moet je hen wel bieden. Zeker bij zo'n onderwerp als dit. En dan kan het inderdaad gebeuren dat iemand schorsing vraagt gedurende 5 minuten en dat blijkt dan een kwartier te worden. Dan kun je, vind ik, niet als voorzitter zeggen, ja, 5 minuten is 5 minuten, komt u maar gauw terug. Dan vind ik dat je het politieke handwerk ook tekort doet. Dat moet wel zijn beslag kunnen krijgen. Maar als een schorsing van 10 minuten aan wordt gevraagd en die duurt uiteindelijk 40 minuten, ja. Kunt u dan niet als voorzitter op een gegeven moment door het microfoontje roepen, na 20 minuten zijn we er een beetje uit, iedereen? Ja, dat kun je doen. Maar ja, dan zie je dat die schorsing toch zijn werk doet. En dan stoor je toch, vind ik, het politieke beraad dat kennelijk toch belangrijk gevonden wordt om verder tot besluitvorming te komen. En dat vond ik hoop dat iedereen dat begrijpt, ook belangrijk dat we die besluitvorming zouden kunnen genereren. Dan vind ik dat je die ruimte moet geven. Als dat zo straks iedere maand gaat in de raadsvergadering, ja, dan kan ik me voorstellen dat we ook eens moeten nadenken over hoe je dat op een ordentelijke manier beter kunt regelen. Want ik snap heel goed dat iemand die op de tribune zit, en dan de helft van de tijd tegen lege raadstoelen aankijkt, of wat bewegende mensen. Ja, dat is inderdaad dat zal niet de bedoeling zijn. Maar laten we met elkaar ter geruststelling vaststellen dat dit wel een uitzonderlijke situatie was. Duidelijk. En tot slot wil ik nog 1 onderwerp aanhalen en dat gaat over de portefeuilleverdeling. In mei waarschuwde de oppositie al dat wethouder Peters eigenlijk te veel taak op zijn bordje zou hebben. Nu is afgelopen dinsdag een motie voor overdracht, dus dat een deel van zijn portefeuille wordt overgedragen aan een andere wethouder. Die is afgewezen, maar nipt. Wordt er wel gekeken naar deze portefeuilleverdeling? Gaan jullie hier wel iets mee doen? Ja, dat heb ik ook gezegd in mijn reactie namens het college. Je hoort ook de discussie die zich voltrekt. En als je die discussie ook plaatst in de tekst van de motie, die weliswaar niet is aangenomen, dan moet je als college toch tot de conclusie komen, ja, dat signaal is zo duidelijk. We zouden doof zijn wanneer we hier niets mee deden. Dus daarom heb ik ook gezegd, of u die motie nou aanneemt of niet, wij zullen er wel zeer welwillend mee omgaan. Dus daar mag je wel uit afleiden dat we als college dat signaal goed hebben gehoord en dat we daarover gaan nadenken. Maar ik heb erbij gezegd, het is allemaal niet zo eenvoudig als het lijkt, want als je bij de een, dat wordt figuurzagen noem ik het dan maar, als je bij de een iets weghaalt, dan moet je het evenwicht weer wat opzoeken, want dan kan het zijn dat de ander dan weer met een combinatie van taken zit waar je weer iets aan moet doen. Dus we gaan daar welwillend mee om. We hebben het signaal zeer goed gehoord. We zullen daar zo snel mogelijk ook over terug rapporteren. Maar het kan wel even nog wat grenscorrecties vergen. Dus die tijd moeten we ook even kunnen nemen. Ja, want er werd ook gezegd, er waren al gesprekken met wethouder Teunissen en de Schouwburg. Houdt dat in dat er al dit eigenlijk al bewerkstelligd werd? Nee. Wethouder Teunissen en wij hebben vooral gesproken met de horeca. In het kader van de parencommercieproblematiek, die ook heel terecht op de agenda is geplaatst. Van hebben we hier niet een veel breder probleem te pakken? Daar zijn we het ook wel mee eens, dat we daar goed naar moeten kijken. En wethouder Teunissen en ik hebben op dat punt, vanuit de optiek van de parencommercievraagstukken, veel met de horeca overlegd. Vanmorgen hadden we dat overigens ook. Dus de rol van wethouder Teunissen in dat traject moet u niet zien als een voorbode van. Dus ik sluit niks uit, maar dat heeft geen enkele samenhang. En wanneer kunnen we daar iets meer over verwachten qua informatie? Laat ik zeggen, zo snel mogelijk. Oké, dank u wel. Graag gedaan. Dit was ook mijn laatste vraag en ik wil u bedanken voor uw antwoord. Dank je wel. En een goed weekend. Ja, hetzelfde.